We beginnen met een opmerkelijke promotie. Peter de Kok, filmmaker en recherchedeskundige voor de Nationale Politie, promoveerde daar op een model dat terroristische aanslagen kan voorspellen, analyseren en de daders kan vinden. Vind je het goed als ik mijn strikje afdoe? Want dat heb ik nou de hele dag al aan. Zeker. Dat is een killer. Zeker, geen enkel probleem. In Nederland werkt Peter de Kok, een contraterrorisme-expert aan software die veiligheidsdiensten kan helpen het analyseproces te automatiseren. Nou, het is wel interessant, er is veel literatuur geschreven over de overeenkomsten die er zijn tussen een terrorist en een filmmaker. Van oorsprong ben ik filmmaker. En het viel mij op dat aanslagen van terroristen veel overeenkomsten hebben met scenario's van films. Hoe kun je deze structuur gebruiken om te voorspellen wat terroristen gaan doen? Ik denk dat ik in die 15 jaar dat ik films maakte wel 20 keer gearresteerd ben. En op een gegeven moment dacht ik, nu is het welletjes. Nu wil ik wel eens aan de andere kant van de onderhandelingstafel zitten. En toen ben ik bij de politie hier gegaan. Al snel werd duidelijk dat de rechter zou veroordelen voor de moord op zijn vriendin Heidi. Een belangrijk deel van het bewijs kwam van zijn afdeling. Hij leidde de undercover operatie die uiteindelijk een bekentenis opleverde. Wat wij doen is er altijd sprake van misleiding. En er is ook altijd sprake van een bepaalde vorm van druk. En de vraag is die bepaalde vorm van misleiding of de bepaalde vorm van druk passend in het scenario wat zich heeft afgespeeld? Ja, zegt de rechter. Alle sporen lopen dood. De nieuwjaarsmoord wordt een cold case en dan komt bureau Dupin in actie. Een uniek experiment in Nederland is van start gegaan. Meer dan 1000 burgers schieten de politie te hulp om de moord op Maya Nijholt op te lossen. Aan tafel professor, oud-politieagent en initiatiefnemer Peter de Kok. Peter, het idee voor dit initiatief komt van jou. Wat voor mensen melden zich bij jou aan om mee te kijken? Dat is het leuke eraan. Ja. Het is absoluut inclusief. Iedereen mag meedoen. Met bureau Dupin proberen we te achterhalen wat er gebeurd zou kunnen zijn. En dat is eigenlijk als een hele complexe puzzel waar je eigenlijk niet eens weet waar de randjes precies zijn. 5813, die gaat kijken of Maya er nog ligt. En verdomd, ze ligt er nog. We komen er niet uit, in ieder geval niet op dit moment. Narratives play an important role in human lives. Children, as soon as they learn to speak, they demand to be told stories in the form of narratives. And throughout human lives, narratives remain the single most important way of disseminating knowledge. En omdat het gaat over onzekerheid, dacht ik het zou leuk zijn als ik een vorm kies voor deze presentatie waarbij niemand weet waar het heen gaat. Ook ik niet. I graduated from the Amsterdam Film School. And I went to make documentaries for about 15 years all over the world. And then I decided to change my profession and I became a law enforcement officer. And while working at the police force, I earned my PhD because I was bringing two different domains together. Film and police work. Onzekerheid gaat uiteindelijk over wat je weet. En wat je weet gaat uiteindelijk over wat je niet weet. Iedereen herinnert zich Columbus als de man die Amerika ontdekte. Maar hij was op zoek naar India. Dat ligt helemaal aan de andere kant. In die onzekerheid hebben we elkaar nodig. En het echt kijken naar elkaar, het echt zien van iemand anders, is zo ontzettend belangrijk. Het gaat over als je iets durft te doen en je durft daar met hart en ziel in te duiken. Dan is het niet erg hoe je daar uitkomt. Als je maar de kracht hebt om dat te vertellen, om dat door te geven aan anderen.